wat is hier mijn actie nog correct? Nou, we gaan nu op weg naar het Glazen Huis en dan gaan we het geld dat we gisteren en afgelopen week hebben opgehaald, gaan we aanbieden aan de DJ's. En dan doe je met trekker en huifkaart. Ja, uiteraard. In stijl, hè. Ja. Echt de Schellingers. Ja, op de Schelling zeggen we opperiet. Nou, dat gaan we nu ook. Hoe ga je met Jill bij elkaar hellen? Ja, heel veel acties gehouden, loterijen, gisteren grote veilingavond. En dat was eigenlijk het grootste evenement. En daar hebben we echt belachelijk veel geld mee opgehaald. Ik kan nog niet zeggen hoeveel, we zijn nog steeds aan het tellen en er komen nog steeds dingen binnen. Er lopen nog acties. Dus het is echt nog even afwachten, maar ik kan wel verklappen dat we het doel gehaald hebben. En wat weer doen? Ja, ik had gisteren in een iets te enthousiaste bui 20.000 euro gezegd. Maar ja, daar gaan we overheen. Wat is er al je filed? Ja, kunstwerken, uitjes, vakanties. Gewoon allemaal unieke dingen die je eigenlijk niet kan kopen op de Schelling. Gewoon een cursus op de simulator van de zeevaartschool. Ja, dat kost normaal duizenden euro's voor bedrijven die echt voor zeeschepen. Maar nu kun je zelf achter een olietanker van 400 meter achter het roer gaan staan. Dus dat is een van de unieke dingen die geveild is. Zitten er nog opvallende zaken bij de Jill Sammelactie? Nou ja, we hebben gisteren Mees gehad natuurlijk, met zijn eigen gemaakte jam en alles. Die had ruim 300 euro opgehaald. Ja, dat jongetje is 9 jaar oud. Ja, helemaal zelf opgezet die actie. Helemaal, dat was gewoon fantastisch hoe hij dat gedaan heeft. Hoeveel ben je hier nou? Karren vol? Een mannetje of 20 zijn we, geloof ik. Ik weet niet precies. Er zat er eentje die wou zo verschrikkelijk graag mee, maar die dacht dat de boot een kwartier later ging, dus die heeft hem gemist. Dus die komt er nog achteraan. Maar we zijn met 20 man en er zijn er nog een paar die zijn al in Leeuwarden. Er zijn een paar die op de trein gestapt nu, er gaan nog een paar met eigen auto. Dus ik hoop met een hele hoop. En je ziet ons wel aan de vlaggen daar op het Zaailand. De vlaggen van Schilder? Uiteraard, de 5 kleuren, hè. Maar hoeveel mensen gaan er dan werken? Dit keppeltje is dan uiteindelijk wel? Ja, ik heb samen eigenlijk met Arjen Wortel, dat is mijn collega, hebben we het eigenlijk in gang gezet. Een paar weken geleden was Erik Kortom, dus de man van Serious Request, was op de Schelling. En die kwam zijn boek presenteren en toen zei ik van, we moeten een gesigneerd boek scoren voor die veiling. Nou, we kregen er meteen 2, dus fantastisch. En toen is het balletje gaan rollen en sindsdien is het weinig slapen en heel veel werken. Ja. Heel veel mailen, bellen, faxen, alles, gekhuis. En dan de Leeuward? Ja, zeker. Lees naar huis? Ja, we moeten een wat alternatieve route, want de snelweg gaan we net niet redden, denk ik. Zullen we even doorrijden, maar we zullen het zien. Ja, we hopen daar, we hebben afgesproken 11:30, 12 uur daar te zijn. We hebben toegang tot aan de rechtbank, dus dat is in de achtertuin van het Glazen Huis. Ja. Daar kunnen de trekkers dingen. Ja, precies, daar kan hij eventjes staan. Ik zei ook tegen ze, we kunnen hem niet in de parkeergarage kwijt, dus we moeten hem wel op het plein zetten. Ja, en dat kon gelukkig. Hinderen waar je niet nog kent, hè? Ja, maar we hadden niet genoeg voer bij ons voor die paarden, dus... Goeie smoes. Ja. Oké, succes. Ja, dankjewel.